Goedendag iedereen, de Gentse straat van Hulst op zondag. Nog even interessant, ik moet hier ook net zijn bij de Hema en de Kruidvat. Het is nog even leuk om de beelden te delen, dus hier is er veel doorstromingsverkeer naar de markt. Dat is hier ook wel een van de hoofdingangen van Hulst. Het is ook bijzonder aangenaam, de winkels die open zijn op zondag. Zo, ik ga zo dadelijk naar de Kruidvat. Hier, dan moet ik nog de Hema even om iets af te geven. Ja, die winkelstraat hier is een wandelstraat met auto's te gast. Dus je kan hier op je gemak je wandeling doen. Met de fiets in beide richtingen ook. Hier ook de primair en dan ook aansluitend kleine shops. Het is ook wel bijzonder aangenaam als je komt van het dorp, van even hier in het volle leven te zijn. Hè. Vele horecapunten. En daar de boekhandel. Hier heb je ook een zeer goede ijssalon, dat is meestal open rond naar de zomer toe. En dan hier de Ethos. Ja, en natuurlijk uit België bijzonder aangenaam een dag komen shoppen in Nederland. Maar dat was de wezen en dan het centraal punt met de horeca hier op de Grote Markt. Zal ik nog even gewoon doorwandelen? Ik ga even de camera bevestigen. Zo, dan is het minder opvallend. Daar de gemeentewinkel in de hoek, stadhuis ook rechterover. Daar heb je ook nog de Blokker, dat is ook wel interessant. En dan natuurlijk hier het centrale punt. Dus veel volk. Het frietkot hier. Ook aansluitend de Grote Markt.
Dus ook markt hier op maandag en donderdag ben ik ook wel af en toe hier aanwezig. Een beetje schubben. Zo, ik ga via de Steenstraat naar de bioscoop. Je ziet opnieuw de gezelligheid van hier te komen winkelen en dan even iets komen drinken. Het is gewoon top. Half 3 in Hulst. Wat is dat hier voor iets? Kom binnen en deel jouw advies. Hoe bijzonder origineel dat hier. Zo, ik maak eerst nog even een wandeling en dan keer ik terug voor de kruidvat. Dus hier heb je ook wel nog interessante winkels. Ook niet te vergeten, men spreekt altijd over de Gentse straat, maar bon, de aansluiting hier van de Steenstraat. Kijk, en ook die mooie presentatie hier. Hè. Ja, dat is absoluut nog een foto waard. Ik ga nog een keer terugkomen hier voor nieuwe foto's. En dan ook die Iola, daar de apotheker, fietsenmaker. Knippen 15 euro zonder afspraak. Oh, dat is hier interessant. Zondag van 9 tot 19 uur. Dat is gewoon open hier. Het toeristisch punt hier. Even interessant. Binnenkort heb je de klassieke films, ja, ook van de andere bioscopen, ook veel voor de jeugd hier. Dat is ook interessant. He. En dan de huidige vertoningen.
dat is altijd wel leuk, dergelijke actiefilms te zien in een bioscoop. Hè. Ik zeg voor het geluid en zo. Dus hier gaat men blijkbaar een nieuwe blok zetten van appartementen, dat staat er ook aangeduid daar. Ja, het is ook wel een toplocatie, opnieuw hier aan het water. Hè. Dat trekt enorm aan. Ik ga nog even over die brugjes. Een bijzonder aantrekkingspunt hier. Natuurlijk, je ziet het volk hoofdzakelijk daar in de Gentse straat. Dan heb je natuurlijk wel het volk ook rond de avond die naar hier komt. Maar het is nog ook wel een belangrijk punt. Hè? Zo, en de horeca hier aan de Koning van Engeland, dat marcheert fantastisch. Kijk, je kan het daar even zien. Het is natuurlijk even moeilijk met deze camera. Dus redelijk veel volk beneden aan het water, dus ook bijzonder ontspannen. Ik ben er nog niet binnen geweest. Ja, eigenlijk nog geen mogelijkheid gehad, ondanks dat ik woonde hier in Hulst, eigenlijk nog geen tijd gehad. Om tijd vrij te maken in feitelijk. Ja, het is ook zo met kleine kinderen, kan je ook moeilijk gaan storen in dergelijke locaties. Terug die prachtige terrasruimte, vanaf dat het iets mooi weer is, zachte temperatuur, bijzonder aangenaam. En vaak heb je dan hier ook van die decoratie,